Dames en heren, welkom bij Onder Vier Ogen. En vanavond heb ik te gast Nout Jansen, directeur-eigenaar van Jansen Pluimveebedrijven, maar ook voorzitter van LLTB Limburg. Welkom Nout. Ja, nogmaals, je bent eigenaar van een heel groot pluimveebedrijf. Ja. Waar komt jouw interesse voor het pluimvee vandaan? Dat komt gewoon van huis uit. Eigenlijk ben ik geboren tussen de kippen. Wij hadden vroeger een gemengd bedrijfje, zoals iedereen dat had hier in deze regio, met 200 kippen, 10 koeien en zeg maar 20 of 25 Waar stond dat huis? Dat huis stond in Meerlo. In Meerlo. Ja. En je bent de oudste van een gezin, heb ik begrepen. Was het ook vanzelfsprekend dat jij dus dat bedrijf van je ouders ging overnemen? Nee, dat is nooit vanzelfsprekend geweest, want mijn ouders vonden het heel belangrijk dat wij als kinderen dat deden wat zij nooit hadden gekund of nooit de kans toe hadden gekregen. Dat is jezelf ontwikkelen, opleiding volgen. En dat is ook de reden waarom ik ervoor gekozen heb om na de middelbare school naar Wageningen te gaan en te gaan studeren. En hoe was die studententijd voor jou? Wat voor student was jij? Ik was een student die daar het leven leerde kennen, de wereld leerde kennen. Dat leerde je in Meerlo niet kennen? Nee, die wereld was veel kleiner en daar werd hij groot. En je moet daar jezelf ontwikkelen. Je staat op jezelf en kennis opdoen. En dat heb ik in Wageningen geleerd. Ja. Ja. Wat is je meest bijgebleven van die studententijd? Het feit dat ik daar bestuurder geweest ben van de studentenvereniging. Het zat toen al in je? Ja, dat was ook mijn ambitie om ook naast je studie andere dingen te doen. Om je ook wat maatschappelijk te oriënteren, maar ook om andere ervaringen op te doen, met mensen om te gaan. Maar je was lid van een studentenvereniging? Ja, lid van de katholieke studentenvereniging was dat. En zo heet hij nog steeds. En het mooiste werk wat ik daar gedaan heb was dat ik verantwoordelijk was voor alles wat met omzet en bar te maken had. En was het eerste of het tweede belangrijkste? Nou, wij hadden destijds de grootste omzet van Heineken. Dat vond ik altijd een hele mooie prestatie dat je dat als studentenvereniging kon doen. Kijk, daar kan je trots op zijn. Ja. Even nou toch naar je eigen bedrijf. Waar ben je dan trots op? Nou, dat ik het pluimveebedrijf van mijn ouders, wat ik in 1990 overgenomen heb, dat we daar een heel modern pluimveebedrijf van gemaakt hebben. Dat we toen het keerpunt kwam dat we toch dieren op een andere manier moesten gaan houden. Waarin dieren meer vrijheid kregen, kippen meer vrijheid kregen, gaan scharrelen. Dat we ook die slag gemaakt hebben om dat te doen. En dat we dus nu weer een nieuwe start gemaakt hebben als bedrijf. Om de komende 10 jaar weer op een manier eieren te produceren waarin we ook het verhaal naar de maatschappij kunnen uitleggen hoe we dat doen. Is dat belangrijk om dat verhaal te vertellen? Ja, dat is heel belangrijk en dat hebben wij ook eigenlijk in de jaren 90 ervaren. Van dat we merkten van, we worden niet gewaardeerd zoals we eigenlijk vinden dat we gewaardeerd zouden moeten worden. En waar lag dat aan dan? Dat men niet meer wist wat we deden en dat men niet meer wist waar we als agrariër, als pluimveehouder mee bezig waren. En dat was ook wel de periode waarin we gezocht hebben, hoe moeten we dat dan doen? En toen heb ik samen met Marlies Ovivo, Marlies is je vrouw, is mijn vrouw, in de benen geholpen. En Ovivo komen er vanuit streekproducten, vanuit eipasta, vanuit eieren geproduceerd in de regio, zijn we die via onze winkel gaan verkopen. En dat leidde er eigenlijk toe dat men ons bedrijf kende, niet als een groot pluimveebedrijf, maar als een bedrijf wat Ovivo heette, waar streekproducten werden gekocht, wat een relatie met eieren had. En dat was een bewuste zet die je gedaan hebt? Dat was een bewuste keuze, die wij gemaakt hebben. En daar hebben wij als bedrijf... Maar zag je toen ook een verandering bij de mensen ontstaan? Nee, niet zozeer een verandering, maar op die manier zijn we ook in ons dorp, maar ook in de regio. We zijn gaan adverteren, we zijn gaan sponsoren. En dat hebben we onder de naam Ovivo gedaan. En op die manier hebben we toch wel gemerkt dat we dan wel de waardering krijgen zoals we toch wel vonden dat die zou moeten zijn. We maken even een stapje naar de LLTB, want je bent voorzitter ook van de LLTB Limburg. Wat is jouw drijfveer geweest om als ondernemer ook het bestuurderswereldje in te gaan? Wringt dat niet, bijvoorbeeld? Nou, dat was wel de uitdaging
ja, waar ik tegenaan liep toen ik 2004 de keuze maakte om ja, voorzitter van de LHTB te zijn. Ja, want dan ben je niet meer echt, ja, dan ben je ondernemer en bestuurder. Als ondernemer zijnde neem je ja, toch vaak snel en rationeel beslissingen. Als bestuurder zijnde is dat anders. En ja, de drijfveer van mij is toch wel ja, wat ik ook wel in mijn studie ervaren heb, dat het maatschappelijke belang, maar ook het willen uitdragen van waar wij als agrarische sector mee bezig zijn. Waarom we dat doen, dat we belangrijk zijn als het gaat over voedsel produceren, dat we belangrijk zijn als het gaat over het landschap om ons heen. Nou, dat is toch wel een beetje een drive geweest voor mij om bestuurder te willen zijn. Ja, want dat imago dat is niet goed geweest de laatste jaren. Veel maatschappelijke discussies, onder andere over megastallen, het welzijn van dieren. Ja. Was die discussie terecht? Die zal ten dele terecht geweest zijn, maar dat heeft ook denk ik een stuk met onszelf te maken. En dat is waar ik ja, de afgelopen jaren... En met onszelf bedoel je nu de ondernemers? De ondernemer, de agrarische ondernemers, ja. de boeren. Dat we eigenlijk een periode hadden dat we er moeite mee hadden om te zeggen dat we boeren waren. Ja. En wat kunnen agrariërs, boeren zelf doen om dat imago te verbeteren volgens jou? Door te vertellen waar ze zelf mee bezig zijn. Door te vertellen over de passie die ze hebben. Waarom ze met dieren bezig zijn. Waarom ze met akkerbouw bezig zijn. Waarom ze met sla bezig zijn. Nou, die passie, als je die kunt overbrengen op je omgeving, ja, dan vindt men het interessant. Dan vindt men het een interessant vak. Niet alleen wij zelf, maar ook de burger. En zijn de agrariërs op de goede weg? Ja. Of kunnen ze nog slagen maken? Wij kunnen uiteraard nog slagen maken, maar ik vind het heel interessant om te constateren dat we er in Limburg er weer toe doen. Dat we ook erkend worden als een bedrijfstak die van economisch belang is, die voor werkgelegenheid zorgt, die voor welvaart zorgt. Maar wat heel belangrijk is, die gewoon voor het basisproduct voedsel zorgt. Ja. De laatste jaren gingen er hier bij de Venrijse Ondernemersprijzen ook telkens agrarische bedrijven met prijzen vandoor. Ja. Wat doet jou dat dan? Nou, dat doet mij enorm veel plezier. En het is heel mooi te constateren, en dat durf ik hier best wel te zeggen, ook de ondernemersprijs waar we meedoen is in Venray begonnen. En we doen nou over de hele provincie doen wij mee. En we winnen op heel veel plekken de prijzen. En waar winnen wij die op? Op onze passie en onze trots. Passie en trots. Nou, je bent nog 4 jaar voorzitter. Ja. Wat wil je in die jaren nog bereiken, verbeteren, aanpakken? Nou, 2 dingen zijn nog heel belangrijk waar ik vind dat wij als LHTB aandacht aan moeten besteden. Enerzijds is dat het inkomen van onze agrariërs, onze boeren, dat we ook een faire prijs krijgen voor onze producten. Ik vind dat dat nog steeds onder druk staat, dat de verdeling ook daar niet eerlijk in is. En de tweede, dat is kennisontwikkeling, dat is innovatie. Dat is met nieuwe dingen bezig zijn. En daarbij ben ik er heel trots op dat we eraan hebben kunnen bijdragen dat de has naar Limburg komt. En dat we op die manier ook de kennisontwikkeling van onze agrarische sector naar de toekomst toe ook voor Limburg kunnen borgen. Ja. Waar gaat de has zich vestigen? In Venlo. In Venlo. Ja. Past natuurlijk helemaal in deze regio. Ja, dat past bij deze agrarische regio. Ja. En het is mooi om te zien dat het kennisniveau van onze agrarische sector, van onze boeren, een enorme boost heeft gehad de afgelopen 25 jaar. En dat gaan we naar de toekomst ook merken, dat gaan we naar de toekomst ook met z'n allen uitdragen. Ik hoor je vertellen, je bent ondernemer, je bent bestuurder, heel druk man. Hoe ontspan jij je nog in het weekend bijvoorbeeld? Wat doe je dan? Ik ben altijd nog voorzitter van de fanfare in Meerlo. Zelf ook actief spelend lid? Niet actief spelend. Nee. Mijn vrouw Marlies speelt met de fanfare mee. Maar ja, voor mij is het een stuk ontspanning. De vrijdagavond is onze repetitieavond. En dan is de avond om gezellig met de muziekvrienden een biertje te drinken en na te kletsen van wat er allemaal gebeurd is. Ja. Klopt het ook dat je iedere zaterdag een rondje door het dorp wandelt om eens even te kijken hoe het ervoor staat? Nou, niet zozeer om te kijken hoe het ervoor staat, maar dan maak ik mijn rondje bakker en slager. En dan is het kop koffie drinken en dan ook kijken hoe het met ons bedrijf is. Ja. Je zei het al een paar keer, je vrouw Marlies die werkt ook mee in het bedrijf. Gaat het bij jullie thuis alleen maar over werk? Nee, zeer zeker niet. Het gaat over... Wat is nog meer belangrijk voor jou? Nou, mijn vrouw Marlies is ook actief op
ja, ook op allerlei gebieden. En ja, het gaat over de dingen die wij met elkaar meemaken. En daarnaast hebben wij ja, beide een passie om het bedrijf ook te runnen. En er ook voor te zorgen dat de investeringen die we gedaan hebben, dat we die ook samen met ons personeel ook naar de toekomst toe kunnen terugverdienen. Ja, want hoe groot is het bedrijf, als ik vragen mag? Wij hebben 7 FTE in totaal. En verdeeld, omdat ze niet allemaal zeg maar 40 uur werken er 10 mensen bij ons. Ja. En om hoeveel kippen gaat het? Wij produceren per week 2 miljoen eitjes. 2 miljoen. Je hebt witte en bruine eitjes, klopt dat? Ja, wij hebben alleen witte. En Maar er zijn witte en bruine eitjes. Hoe kan dat dan? Dat hangt van de kip af die je hebt. En als je wil weten hoe je daarachter komt. Een bruine kip heeft zeg maar een rood oorlelletje en daar legt hij bruine eieren. En een witte kip die heeft gewoon een wit oorlelletje. Ja, eigenlijk heel simpel. Het is gewoon heel simpel. Nooit geweten. Ja. Nou, dank daarvoor. Vorige keer zat Milton Kavers hier aan tafel. En die heeft voor jou de zogenaamde doorgeefvraag. En ik stel voor dat we daar eventjes naar gaan kijken. Oké. Hallo Nout, je bekleedt diverse bestuursfuncties, maar je bent ook vooral nog ondernemer. Je hebt een eigen pluimveebedrijf. Ik vraag me een beetje af, hoe kun je die zaken allemaal combineren? Want je hebt ook nog een gezin daarnaast. Hoe doe je dat? Dat wil ik graag van je weten. Ja, hoe doe je dat? Dan moet ik, sorry. Hoe doe je dat? Dat is door de zaken zeg maar, te organiseren, afspraken te maken. Maar ook zorgen dat je goede mensen om je heen hebt die het samen met jou doen. Ja. Dat is de uitdaging. En wie zijn voor jou hele belangrijke mensen in deze? Dat is mijn gezin, maar anderzijds ook mijn personeel. En ja, als je in een bestuurlijke organisatie zit, ook zeg maar je bestuursleden, maar ook de werkorganisatie erachter zitten. Dus de mensen om je heen bepalen dat je dit soort dingen kunt doen en ook het succes wat je ermee hebt. Even die mensen om je heen, dat zijn ook je kinderen. Hoeveel kinderen heb je? 3. Hoop jij ook dat een van jouw kinderen jouw bedrijf weer gaat overnemen zoals jij dat van je ouders hebt gedaan? Nou, wat dat betreft hebben wij eigenlijk dezelfde filosofie als mijn ouders hebben, of hadden. Van, ja, ontwikkel je eerst op het gebied van kennis. Zoek daarna een baan waar je veel plezier in hebt, waar je je kunt doorontwikkelen. En maak die keuze of je met het bedrijf verder wilt op een later moment. Dat je hem dan ook heel bewust maakt. En zo zitten wij erin. Oké, de toekomst zal het uitwijzen. Dames en heren, dank u wel voor het kijken naar Onder 4 Ogen. Volgende maand zijn we weer bij u terug en dan met Ger Jansen. En we hopen dat u dan weer kijkt. Tot ziens.